Goeiedag, mooi begin van deze dag met wat nevel en mistbanken. Op deze foto is dat ook mooi te zien. En soms was de mist echt wel eventjes wat dikker en dan wordt het echt wel grijs. Ook dat is mooi te zien op deze foto. Maar verder heel veel zon en het goede nieuws is dat we ook heel veel zon gaan krijgen op zaterdag. Want het hoge drukgebied dat blijft voorlopig nog in onze omgeving. En dat zorgt ervoor dat er weinig bewolking aanwezig is en dat zaterdag de zon volop kan gaan schijnen. En dat niet alleen, ook zondag ziet het er nog prima uit. We zien wel vanuit het westen dat die bewolking langzaam wat dichterbij gaat komen. Maar over het algemeen is het nog prima weer. En blijft het vrijwel ook overal droog. Heel misschien dat zondagavond in het zuidwesten de eerste druppels gaan vallen. Volgende week wordt het wel een ander verhaal. Want dan is het echt een stuk wisselvalliger als systemen vanuit het westen richting Nederland gaan komen. Goed, vanmiddag is het ook nog een prima middag. Met veel zon en temperaturen rond de 16 graden. Waait een matige wind uit het noordoosten? Vanavond is het helder en in de nacht koelt het sterk af. Temperatuur gaat dalen in het binnenland naar zo'n 2 of 3 graden. Kunnen weer wat mistbanken tot ontwikkeling gaan komen. En mogelijk dieper landinwaarts, dat de temperatuur ook nog nabij het vriespunt gaat komen. Aan de grond is er zeker kans op vorst. En morgenochtend, nou hier en daar begint het wat grijs, maar al snel breekt de zon door en wordt het een stralende dag met weinig wind. Smiddags dus temperaturen zo rond de 16 graden. Wind overigens, die is wel aan het draaien, die draait naar het zuidoosten. Zondag, ook nog zonnige periode, wel wat meer bewolking en uiteindelijk misschien in de avond een eerste drupje in het zuidwesten. En dan de dagen erna. Ik gaf het al aan, na het weekeinde wordt het echt wel anders. Maandag en dinsdag, weliswaar hogere temperaturen. Kan zo'n 18 graden gaan worden. Maar het weerbeeld is wel wisselvallig. En dat geldt ook voor de dagen erna. Kortom, een mooi weekend, daarna wisselvalliger. Fijn weekend.